Manipulatie van water- en elektriciteitsmeters heeft gevolgen, dat zegt de consumentenorganisatie FPK. Die heeft de laatste tijd veel klachten gekregen van consumenten met betrekking tot afsluiting van water- of elektriciteitsmeters. Maar toen men verhaal ging halen bij Aqualectra, blijkt het erop dat steeds meer mensen bezig zijn met manipulatie of ongeoorloofde tussenkomst. En dat kan leiden tot een boete. En die boete kan flink hoog zijn. Naast de boete brengt Aqualectra ook het niet geregistreerde verbruik van 2 jaar in rekening. Dus de Consumentenstichting adviseert mensen die een huis huren of kopen om te controleren of de aansluitingen allemaal correct zijn. Want u bent uiteindelijk verantwoordelijk als dat niet in orde is. Het is aan te raden dat personen die hun gebouw of woning verhuren alle rechten en verantwoordelijkheden voor water- en elektriciteitsgebruik op naam van de huurder zetten. Dat is gebruik, maar de huurder moet dan wel controleren of alles